Meer talen, meer toekomst. Hield dit meer squallen worden trijetalig. De Tjelke in Halvert is een van de squallen die trijetalig onderwijs jouwt. De eerste fjouwerier komen twee talen ombar. Het Friesk en het Nederlands. En de laatste fjouwerier komt er ook nog Engels bij. Maar een heldere blauwe Terug de hele squallen heen binnen in de verschillende lokalen een soort taalactiviteiten te zien. Zo'n hier waarom is het project van de trijtalige squallen in Friesland uiteenzet. Squallen uit Boksem, de Hommets, Jennewoud, Ternaat, het Heidenskip, Nes bij Dokkum, Halvert en Brandgem doch hier in eerste instantie om mij. Maar treie talen voor die tolfde, is dat net wat te volgen van het goede? Nee. Het ene ben is natuurlijk taalgevoeliger dan het oor. Dus wat de een zo oppikt, dan moet de oor echt meer moeite verdwaan. En die moet echt meer moeite doen om naar mijn boeten te komen. Hè? Om iets in het Engels te zeggen. Of hebben we haar verschillende, nou toch, boeteloze ben in de klas, die dan op een gegeven moment ik in het Fries praten moeten. En nou, dan haast eerst wel een drompel, maar op een gegeven moment dan denk je, hé, de gitter. Of met lezen. En ik had net echt de indruk dat het voor Ben moeilijk is. Nee. Ik denk dat wij de ene taal broeken voor de andere taal. Wat je in de ene taal leren, hoef je in de andere taal net meer te leren. Dan hebben we ene week Nederlandse weken en de andere week hebben we Friese weken. En dan probeer ik zoveel mogelijk in één taal te praten. Er bent ook gevallen dat ben of even triest worden maken, of dat is echt even in één op één situatie. Dus even in taal switchen mas, maar in principe gaan we uit van één viertaal. Als je dat trommelkoor broeken, zowel Nederlands en Fries, en daar zit voor de band ook dan geen systeem in, dan werkt dat heel betierzend voor de band. Op de Tjelke in Halvert worden de talen Fries, Nederlands en Engels nevens een bepaald plan aanbeen. Bij de jongste groepen is er een likwaardige verdeling te zien tussen het Fries en het Nederlands. Beide talen worden zo vol mogelijk van elkaar skieren. De ene week Nederlands, de andere week Fries. En het is dus als het in de ene taal een bepaalde vaardigheid leest, die neemt maar naar de andere taal. Het versterkt dus de andere taal. En op het moment dat je probeert dat echt in twee talen aan te bieden, dan activeert dat systeem steeds maar optimaal. Voor groep 3 en 4 is de verdeling tussen Fries en Nederlands alweer wat oors. De ene helft van de weken is Fries, de viertaal, en het orenpad van de weken is voor het Nederlands. Uw squallen had kiezen om het aanvankelijk lezen aan te bieden in het Nederlands. Dus dat doen we eigenlijk uitsluitend in het Nederlands. Dus ben in groep 3 leren Nederlands lezen. Maar in de rest van dat jaar, als ze zo ongeveer in januari binnen, dan beginnen we voorzichtig met het aanbieden van de stavering, de moeilijke staveringsgevallen, de specifieke gevallen, in het Fries. En daar hebben we materiaal voor. En dat gaat eigenlijk heel plezierig. Als je dan binnen bij een keer Safia, dan kennen ze lezen, dan kennen ze de letters, dan gaat het vrij makkelijk. Dan hoeven ze alleen nog de uitzondering in het Fries te leren. There once was a man named Michael Finnegan. He kicked up and all well din again, because they said he must not sin again. Poor old Michael Finnegan. In groep 5 en 6 wordt liekevolle in de Frieske als in de Nederlandse taalles jong, maar komt ik het beginnend Engels erbij. Boven dat is het Fries en het Nederlands hier oorskieren. Bij deze groepen zijn de talen verbonden aan de persoon van de leerkracht. Ik betrap je mezelf er wel eens op dat ik
onder het rekening wat in het Nederlands gier bijvoorbeeld opeens in het Fries bezig ben, omdat een band bijvoorbeeld Fries antwoord jouwt. En op zich, als het alles leest, zou dat net goed wezen, want dan moest het skieren. Maar dat gebeurt net altijd, want dat gaat soms zo ongemerkt, automatisch, dat het zo op het band reageert, dat ik eigenlijk net denk dat dat verkeerd is. Okay. Listen carefully. I have some questions about the text. I shall ask now a question to you and you have to make the answer in the text with a color. In groep 7 en 8 is de verdeling zo. 40% Fries, 40% Nederlands en 20% Engels. Ik ga wel een cursus Engels volgen. We hebben de school die in het project zit van de drietalige basisschool. Die kregen de mogelijkheid om nog een extra cursus te doen. Daar ga ik al mij in. Die is zeer motiverend en vooral uitnodigend. En dat was de leren, dat die stap wordt in de praktijk. En die vinden het prachtig. Voor goed tweetalig onderwijs is zelfs de stiepe van de ouders nodig. Maar ik een squalteam dat er maar het en ziel achter zit. Wij zijn hier in een plattelandssituatie, maar 90% ben die van huis uit Friestalig binnen. Je zo'n pedagogisch, didactisch de planken royaal misslaan als je niet met die taal doet. Ik vind het gewoon heel wichtig dat het in eigen identiteit, in eigen ik wijze kist en die ik uitdrukkist in de taal die zo graag worst. Ik zeg echt dat ben over de praatdrempel heen komen, een Friestalige ben naar het Nederlands taal en andersom ik. Of mensen zijn voluit en daar steen ik helemaal achter. Ik denk dat wij toch het onderwijs aan te bieden aan ons band, dat de band er rieker van worden. Het vergt wel een bepaalde inzet van het hele team. Maar we stonden er al hier achter. Meer weten? Friesk.nl